Won al in het heidstuk. Hier komt hij aan. Naar Brandsma. Hij krijgt de tijd. Hij krijgt de tijd. Maar hij gaat er veel uit de richting. Het gaat er iedereen. Bart Helmond wordt Nederlands kampioen. In zijn laatste jaar weet hij hier de winst binnen te halen. Dankjewel, gefeliciteerd. Hij wint hier de Nederlandse titel. Eerder een mooiere manier om de carrière af te sluiten. Ja, dat ga ik al op weer ronddag natuurlijk. Mijn 1200 meter weer mooier geweest. Maar om samen met een eigen teamgenoot het zo spannend te maken, is ook wel heel erg leuk. Blijft er nog één hele grote wijn scoren. Thomas, hou het even 22 meter. En dan ben nog veel wedstrijden. Ja, op traajaccommodaties werken Nederlandse voorsprong. Dus op traajaccommodaties werkt absoluut geen. Ik krijg nog 2 mooie weken. Kan Bart Helmond nog één keer alles eruit halen wat erin zit? Bart Helmond had geen keus, hetzelfde matten. Ik had altijd erop dat ik 200 meter springen kan en daar had ik nou nog 4 wedstrijden in de kans voor. Dus we zetten de druk er gewoon volop en dan zie je wel. Geef een applaus, Bart Helmond bij de senioren, de winnaar.